Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die via de livestream met ons verbonden zijn. De bloemen gaan als groet van de gemeente naar Geertje Anema. Zij is weer thuisgekomen uit het ziekenhuis na een heupoperatie. Zij heeft het nog niet breed. Ik ben gisteren even bij haar op bezoek geweest. Ze heeft nog veel last van zenuwpijn. De eerste collecte is voor de diaconie en de tweede collecte is voor de kerk. Onze voorganger is dominee Boers uit Terwolde. De lector is Japke Gilliam en de organist is Ernst Walstra. Ons intochtlied is Psalm 111, versen 1 en 2 en we zingen dit indien mogelijk staande. Dan wensen we u een gezegende dienst. Worden wij een moment stil voor het aangezicht van God. Onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw houdt tot een eeuwigheid en die niet loslaat wat zijn hand begon. En zo naderen wij tot hem die het licht van de nieuwe morgen is. Gezegend is zijn naam. Ja, dat belijden wij God en tegelijk is ons hart verdeeld, onze hoop wankel. Daar kunnen wij niet zoveel aan doen, want wij zijn mensen van de tweede paasmorgen. Wat 8 dagen geleden plaatsvond, is geschiedenis. Maar onze zorg om de wereld is heden. God, gezegend is uw naam. Neem ons toch op in uw liefde, voorbij de angst en vergeetachtigheid en twijfel heen. Voeg de harten tezamen in de gedachtenis van uw daden en in de verwachting van uw komst en uw toekomst. Amen.
Iemand had 2 zonen. En toen hij stierf, kregen beide zonen de helft van zijn land. Nu was die ene zoon rijk, maar had geen kinderen. De andere had 7 zonen en was arm. Die nacht kon de rijke zoon niet slapen. Mijn vader heeft zich vergist, dacht hij, want ik ben rijk, maar mijn broer is arm, heeft geen land voor zoveel zonen. En hij stond op, ging weg om voor de dageraad nog de grenspalen te verzetten. Ook die arme zoon lag wakker die nacht. Mijn vader heeft zich vergist, dacht hij, want ik heb 7 zonen, maar mijn broer is eenzaam. Hij stond op, ging op weg om nog voor de dageraad de grenspalen te verzetten. Toen de dag aanbrak, ontmoetten zij elkaar. Ik zeg jou, op die plaats zal de stad van vrede verrijzen. Een vlaag van vrede. Zo mag je dit profetisch verhaal wel noemen. Vrede die als een zucht van God rakelings nabij komt. Door 2 mensen. Vrede die als een kiertje licht de wereld een beetje beter maakt. En wij moeten ons laten raken door ieder teken dat tot ons komt. Zoveel wordt duidelijk vandaag vanuit het evangelie. Een opdracht zelfs. Herken de tekenen. Een opdracht 8 dagen na Pasen. Bidden wij voor die nood die in de wereld is en smeken wij God om zijn ontferming. Laten wij bidden. Heer, de wereld zoekt een vaste bodem om op te staan, om op adem te komen. In de spanning tussen vrees en hoop, daar waar de aarde schudt en schudde op de grondvesten, wil daar zijn met uw ontferming. Kyrie eleison. Christus, de mens zoekt een vaste bodem om op te wonen, om zich te vestigen, om zich tussen rust en onrust in te hechten aan een plek. Wil zijn met uw ontferming daar waar deze mens dit beeld van u door willekeur niet mag zijn, niet mag blijven. Christe eleison. Heer, wij zoeken een vaste bodem, een plek waar uw verbond wil wonen, maar waar het tussen het oude en nieuwe bestaan hapert en waar het huivert. Wil hier zijn met uw ontferming, ons bestaan richtend naar uw licht. Kyrie eleison. Amen. Laat ons dan de eeuwige prijzen, zijn naam, want zijn barmhartigheid kent geen einde. Dat doen wij met lied 624, lied 624.
Bidden wij ons gebed van de zondag. Goede God, wij willen mensen zijn naar uw hart. We zouden willen dat onze daden u verheugen. En dat we elkaar vrolijk maken. Zodat uw spoor er ergens in te herkennen is. Wij willen de vruchten plukken van uw woord. Ons laven aan het leven van de opgestane. Schenk uw geest hier en in alle kerken waar uw woord klinkt. Een geest die harten opent. En die maakt dat woorden niet te hoog zijn. Maar die wij allen naar beste weten kunnen volbrengen. Amen. Wij gaan luisteren naar de schriftlezingen. Johannes 20, vers 11 tot en met 18. Maria stond nabij het graf en huilde. Huilend boog ze zich naar het graf. En daar zag ze 2 engelen in witte kleden zitten. 1 bij het hoofdeind en 1 bij het voeteneind van de plek waar het lichaam van Jezus had gelegen. Waarom huil je? vroegen ze haar. Ze zei, ze hebben mijn Heer weggehaald en ik weet niet waar ze hem hebben neergelegd. Na deze woorden keek ze om en zag ze Jezus staan. Maar ze wist niet dat het Jezus was. Waarom huil je? vroeg Jezus. Wie zoek je? Maria dacht dat het de tuinman was en zei, als u hem hebt weggehaald, vertel me dan waar u hem hebt neergelegd. Dan kan ik hem meenemen. Jezus zei tegen haar, Maria. Ze draaide zich om en zei, Rabboni, dat betekent meester. Houd me niet vast, zei Jezus. Ik ben nog niet opgestegen naar de Vader. Ga naar mijn broeders en zusters en zeg tegen hen dat ik opstijg naar mijn Vader, die ook jullie Vader is. Naar mijn God, die ook jullie God is. Maria van Magdala ging naar de leerlingen en zei tegen hen, ik heb de Heer gezien. En ze vertelde alles wat hij tegen haar gezegd had. We zongen op Psalm 54, 1, 2 en 3.
versen 19 tot 31. Op de avond van die eerste dag van de week waren de leerlingen bij elkaar. Ze hadden de deuren afgesloten, omdat ze bang waren voor de Joden. Jezus kwam in hun midden staan en zei: "Ik wens jullie vrede." Na deze woorden toonde hij hun zijn handen en zijn zijde. De leerlingen waren blij, omdat ze de Heer zagen. Nog eens zei Jezus: "Ik wens jullie vrede. Zoals de Vader mij heeft uitgezonden, zo zend ik jullie uit." Na deze woorden blies hij over hen heen en zei: "Ontvang de Heilige Geest. Als jullie iemand zonde vergeven, dan zijn ze vergeven. Vergeven jullie ze niet, dan zijn ze niet vergeven." Een van de 12, Thomas, dat betekent tweeling, was er niet bij toen Jezus kwam. Toen de andere leerlingen hem vertelden: "Wij hebben de Heer gezien," zei hij: "Alleen als ik de wonden van de spijkers in zijn handen zie en met mijn vingers kan voelen, en als ik mijn hand in zijn zij kan leggen, zal ik het geloven." Een week later waren de leerlingen weer bij elkaar en Thomas was er nu ook bij. Terwijl de deuren gesloten waren, kwam Jezus in hun midden staan. "Ik wens jullie vrede," zei hij. En daarna richtte hij zich tot Thomas: "Leg je vingers hier en kijk naar mijn handen. En leg je hand in mijn zij. Wees niet langer ongelovig, maar geloof." Thomas antwoordde: "Mijn Heer, mijn God." Jezus zei tegen hem: "Omdat je me gezien hebt, geloof je. Gelukkig zijn zij die niet zien en toch geloven." Jezus heeft nog veel meer wondertekenen voor zijn leerlingen gedaan, die niet in dit boek staan. Maar deze zijn opgeschreven omdat u gelooft dat Jezus de Messias is, de Zoon van God. En omdat u, door te geloven, leeft door zijn naam. We zien nu de versen 4 en 5 van 654. Na de overdenking, het moment van stilte, en dan zullen we zonder verdere aankondiging zingen lied 642, versen 1 tot 4. De hand van God doet in de tijd tekenen van gerechtigheid.
Geest des Heren vuurt ons aan die heilige tekens te verstaan. Gemeente van de Heer Jezus Christus. Zingen is tweemaal bidden. Dus als we deze woorden maar vaak genoeg zingen in de kerk, laten schallen, dan wordt het nog wel eens wat met die vrede. Want wie er nu nog tekenen van hoop ziet in de wereld, die mag het zeggen. Ach, kom op, zegt u nu. Die tekenen zijn er toch wel degelijk. Neem alleen al dat mooie verhaaltje aan het begin van de dienst. Die 2 zonen. Hoopvol toch? En zo zijn er in de wereld gelukkig plenty voorbeelden van goede bedoelingen en goede initiatieven. Niet zo somber. Ik kan me voorstellen dat dit zo'n beetje de sfeer onder de discipelen was. Die eerste avond na Pasen. Johannes evangelie dat vanmorgen klonk en nog eens klonk. Het begin dat hoort eigenlijk bij het paasmorgen van vorige week. Ik wil het vandaag toch nog een keer lezen. Het laat er weinig misverstand over bestaan. Het grootste gedeelte van de leerlingen is bij elkaar. En ja, ze hadden gehoord van Maria dat ze Jezus had gezien. En ze vertelde ook alles wat hij tegen haar had gezegd. Het was in de vroege morgen geweest. Nadat eerder al Petrus en een andere leerling bijna een wedstrijd hadden gedaan wie het eerste bij het graf was. En ze waren gewaarschuwd door Maria dat ze het graf leeg had gevonden. In het graf vinden ze een niet in doeken gewikkeld lichaam. Zoals ooit het leven van deze begraven man was begonnen in Bethlehem. Kind in doeken gewikkeld. Maar een graf vinden ze wat geen graf meer is. Een loze ruimte. Leeg. Dan staat er dat beide leerlingen geloofden. Wat ze precies geloofden, dat doet Johannes nog even uit de doeken. Dat hij uit de dood is opgestaan volgens de schriften. De 2 leerlingen gaan dan weer naar huis. Maria blijft. En dan horen we vandaag nog eens haar versie van Pasen. En dat vertelt zij in het huis van de leerlingen. Daar zijn de meeste van hen bij elkaar. Niet allemaal. Thomas bijvoorbeeld ontbreekt. En niets wijst er in het evangelie op dat er een juichstemming is. Tegendeel, alle luiken, alle deuren zijn op slot. Angst overheerst de vreugde. En dat nadat een beetje 8 uur geleden de opstanding had plaatsgevonden. Bovendien had Maria hun verteld dat ze Jezus nog had gezien. Dat ze bij het graf was gebleven. En dat Jezus had gezegd dat hij haar nu moest, dat zij hem nu moest loslaten en dat hij zal opstijgen naar de Vader. Nou, na dat bericht gaan de leerlingen naar huis. Ze zijn in huis en die verkeren eigenlijk in de angst voor een vijandige stemming. En de leerlingen staan met lege handen. Het geloof van die morgen heeft plaatsgemaakt voor diepe twijfel en diepe verwarring. De zo gehoopte vrede, de zo schrille gemoedstoestanden van zo iemand als Petrus tussen trouw en verraad, het onmachtige gevoel dat de gangbare maatschappelijke en politieke trends niet te doorbreken zijn. En u hoort het, het is het verhaal van nu. Terwijl dat nou juist de belofte was van die Rabboni, die ze jaren hadden gevolgd. Wat moet er van de wereld terechtkomen? Wat moet er van Jeruzalem komen? Hoe zijn eigenlijk de afgelopen jaren van betekenis geweest?
Talloze vragen en je ziet bij wijze van spreken de gebogen hoofden van de leerlingen voor je. Daar in dat gesloten huis. Gebogen hoofden die, als wij naar het nu vertalen, als metafoor mogen staan voor de buiging van de wereld, die de wereld ook maakt. Buiging voor het geweld wat plaatsvindt. En waarvoor diezelfde wereld geen passend antwoord weet. Kom, kom. Doen ze somber, zegt Jezus. Vrede zij met jullie. Alsof je met de deur in huis valt. Zo abrupt en onverwachts. En na deze entree van hem staat er allereerst in het evangelie, dat is kenmerkend, dat de leerlingen blij zijn. De stemming was behoorlijk gedaald. En Jezus maakt van die nieuwe stemming gebruik. En hij schakelt meteen op wat Maria eigenlijk al had gezegd, maar nu met een opdracht, een missie erbij voor de leerlingen. Jezus zegt, ik zend jullie uit de wereld in. En om dat nog eens nadrukkelijk te bevestigen, krijgen ze een ademtocht mee, het teken van de Heilige Geest. Moet nog Pinksteren worden. En daar moeten ze het mee doen. Daar kunnen ze het mee doen. En onderweg, leerlingen, wees vergevingsgezind. En laat daar, waar niet te vergeven valt, vergeven achterwege. Dat was Pasen. En dan verstrijkt er een week, net als wij nu, 8 dagen na Pasen. En in die week hebben de leerlingen elkaar weer gesproken, gezien. Ook Thomas. En die hoort van zijn makkers. En reageert dan alleen maar met de woorden dat zij wel de Heer hebben gezien, maar hij niet. Alleen als ik de wonden van de spijkers in zijn handen zie en met mijn vingers kan voelen en als ik mijn hand in zijn zij kan leggen, zal ik het geloven. Nou, dit statement van Thomas is de opmaat tot wederom een onverwachte entree van Jezus. Het lijkt een herhaling van zetten. Wederom klinkt het vrede zij met jullie. Om dan terstond zich tot Thomas te richten, alsof hij die gedachte al lang heeft gelezen van deze discipel. En nodigt Jezus hem uit om te doen wat Thomas gedurende de week had gezegd. Leg je vingers maar hier. Zie mijn handen en leg jouw hand maar in mijn zij. Of dat ook werkelijk gebeurd is, laat Johannes in zijn evangelie helemaal in het midden. Thomas ziet en gelooft. Mijn Heer, mijn God. En dat staat er. En dat maakt ook dat Jezus heel kort toevoegt. Jij hebt mij gezien en daardoor geloof je. Gelukkig zijn de mensen die niet zien en toch geloven. Vandaag, de kleur is nog wit zoals u ziet, vandaag is het octaaf, zoals het wel genoemd wordt in de kerk. De 8e dag na Pasen, octaaf, voor wie een beetje ingevoerd is in de muziek. Ik in ieder geval wel. Het octaaf als rein interval. Bij Bach bijvoorbeeld staat het octaaf symbool voor de alomvattendheid. De volkomenheid van het bestaan met God. En na die reeks van intense vieringen die u waarschijnlijk ook hier hebt gehad in Arem of Kingsford,
Achelem, ik weet niet waar u allemaal kerkt hier in de omgeving, wordt het feest vandaag gesloten. Vandaar dat ook de naam van vandaag wel wordt genoemd beloken Pasen. Vandaag worden de luiken gesloten, belookt. In de kerk van ooit was dat de laatste dag dat de dopelingen nog in het wit, de dopelingen die in de paasnacht waren gedoopt, de catechumenen die toen werden gedoopt, die waren nog in het wit en de voorganger ook. Ik heb een wit overhemd aan. In sommige tradities worden op deze zondag de luiken ook van het altaar gesloten. Heel lang geleden, vele jaren terug, was ik bij een concert in de Nieuwe Kerk in Amsterdam. En dat grote orgel daar heeft enorme luiken die altijd openstaan. En op een gegeven moment sloten die luiken zich tijdens het spelen. God mag weten hoe dat gebeurde, dat kan niet elektrisch volgens mij, maar het gebeurde. Omwille van een andere klankkleur die voorgeschreven was in die compositie. En wat een effect gaf dat. Maar meer nog, door het sluiten van de luiken werd een prachtige schildering van die luiken aan de voorkant zichtbaar. En zoiets is deze zondag vandaag ten opzichte van Pasen. Al te grote jubel, natuurlijk, wij hebben ook nog gejubeld net met het Gloria-lied. Al te grote jubel is geweest, luiken kunnen dicht. Er komt wel iets voor in de plaats. Uitzicht op een prachtig beeld, een prachtig visioen. Op het orgel was dat koning David die harp speelt, vredig. Met daarnaast allerlei allegorieën over de werking die muziek heeft. Is dat misschien wat geloof wil duiden? Uitzicht houden, uitzicht hebben op, ja, op wat? En de octaaf van Pasen vraagt dat misschien wel het directst aan ons allen. Jouw geloof na het wonder en raadsel van het lege graf. En tegelijk die vertwijfeling van al die onzekerheid en angst van wat er de tijd aan dreiging biedt. Hoe houdt dat geloof stand? En hoe benoem je dat geloof eigenlijk? Ik hoop van harte dat u vanmorgen iets dichter durft te komen tot het stellen van die vraag. Hoe houdt mijn geloof stand? En hoe vernieuwt het zich? Ben ik tevergeefs tot geloof gekomen, zoals de leerlingen ook gedacht zullen hebben na het sterven van Jezus en zelfs na zijn opstanding? Kan ik nog geloven te midden van een wereld waarin God helemaal verdwenen lijkt te zijn? Wat zie ik door mijn geloof? Of wat geloof ik omdat ik het zie, à la Thomas? En hoeveel heb ik die beelden dan ook nodig voor mijn geloof? Of, ook een belangrijke, in hoeverre is het geloof verwant aan een droom, aan dat visioen? En is het geloof dan misschien meer een soort wensdenken? In 1963 houdt Martin Luther King zijn beroemde toespraak, I have a dream, ik heb een droom. Hij vervolgt, na 100 jaar is de neger, zo'n woord alleen al, nog op een eenzaam eiland van armoede, te midden van de grote oceaan van welvaart. En ik zeg jullie vandaag, vrienden, dat ik ondanks de moeilijkheden van vandaag toch nog een droom heb. Ik heb een droom dat eens op de rode heuvels van Georgia de zonen van vroegere slaven en de zonen van vroegere slavenhouders samen zullen zitten aan de tafel der broederschap. Ik heb een droom dat mijn 4 kinderen eens zullen leven in een natie waar ze niet naar hun huidskleur worden beoordeeld,
en naar hun karakter. Ik heb een droom. Je kunt zoals Martin Luther King een droom hebben en diep geloven dat die droom werkelijkheid wordt. En bovendien wil je natuurlijk dat samen met jou anderen ook die droom delen. Dus je vertelt hem door. Maar bij Thomas uit het evangelie van vandaag gaat het anders. Want die werkelijkheid die de leerlingen aan hem vertellen, namelijk dat zij de Heer hebben gezien, sorteert een omgekeerd effect. Jullie kunnen hem wel hebben gezien. Maar wat heb je dan gezien? Heb je zijn wonden gezien? Heb je zijn zij gezien? Het is bijzonder dat Thomas in het hele evangelie van Johannes alleen dan wordt genoemd als er sprake is van sterven. Eerder in hoofdstuk 11, rond de affaire Lazarus, is hij het, Thomas, die tegen de andere leerlingen zegt: laten wij ook maar gaan om met hem te sterven. En het was zijn reactie geweest op een opmerking van Jezus, die zegt: Lazarus is gestorven en om jullie ben ik blij dat ik er niet bij was. Nu kunnen jullie tot geloof komen. Dat is frappant. Thomas wordt dus al eerder in verband gebracht met de vraag: wat is geloof? En zo twijfelachtig als die vaak wordt afgeschilderd, nou, daar valt nog wel wat op af te dingen. Want hier is hij bijzonder resoluut in wat hij zegt. En geeft hij ook voor ons mogelijkerwijs een antwoord op de vraag wat geloof is. Daar waar zijn medediscipelen zeggen: wij hebben de Heer gezien, waar was je nou? Daar zegt Thomas: als ik niet zijn handen en littekens zie van de spijkers en niet mijn vinger kan leggen op de plek van de spijkers en mijn hand mag leggen op de zij, zal ik niet geloven. Thomas is hier misschien wel de leerling die het ten ultieme voordoet aan een ieder die zoekt naar wat geloven is. Midden in de dood. Midden in de misère van de wereld. Ik kan slechts geloven als ik Goede Vrijdag en Pasen beide in het vizier heb. Als ik zie welke schade en schande de wereld toebrengt aan de mensen. Als ik de diepe wonden die geslagen zijn met het onbestaanbare leed dat veroorzaakt wordt. Als ik dat niet meeneem in mijn geloof. Ik moet de wonden zien. Nee, aanraken, dat hoeft niet. Kan misschien niet eens. Maar alleen met de zwarte gaten van het leven kan ik zeggen: mijn Heer, mijn God. Het geloof voor Thomas is in botsing komen met de tot dan toe natuurlijke gang van het leven. En het knalt keihard tegen de randen van het bestaan. Het leven blijkt helemaal niet zo vanzelfsprekend te zijn. Laat staan dat God daar op alle fronten vanzelfsprekend in aanwezig is. En al helemaal niet dat Jezus er is. De meester die Thomas 3 jaar gevolgd heeft. En wat dan gevraagd wordt van Thomas, van ons, is om te kunnen volstaan met de tekens. Tekens van de wonden. De
tekens van de schade. De tekens die we tegelijkertijd van ons wordt gevraagd om, dat die aangevuurd worden door de geest. Dat wij ze verstaan. We zitten met gebogen hoofden te wachten tot de wereld verandert. Geen enkele oplossing van welk conflict in de wereld dan ook. Geen enkele oplossing is vanzelfsprekend te vinden. En in die wereld moet ons geloof het zien te redden. Hoe? Door bovenal met Goede Vrijdag te beginnen. Christus wordt herkend en geloofd aan de wonden. Nauwelijks aan zijn opstanding. Want die opstanding, laten we wel zijn, die is te groot voor woorden. Het is bijna geen waarheid van deze aarde. Maar zie de tekens. Zie het lijden. Zie de wonden. Want ze worden gegeven om een nieuw begin te maken. Vrede zij met jullie. Amen.
Laten wij samen bidden. Eeuwige God, u danken wij om alles wat uw Zoon in ons belichaamt. We zongen die woorden van vreugde. Ik zeg het allen dat hij leeft. Doe maar, zo zeggen wij dan dankbaar. God, laat ons maar zingen van wat zo moeilijk te bevatten is. Want die verrijzenis die wij vierden en vieren wil toch de boventoon voeren, boven alle zuchten uit. Vader van hemel en aarde, wij danken u voor uw oneindige liefde, waarmee gij ons voedt en verzorgt. Een liefde die wij niet altijd mee kunnen voelen, gewoonweg omdat we niet in staat zijn die grootheid ervan te zien. Maar we zijn ook mensen naar uw beeld. Gij hebt ons en ieder mens immers geschapen als beeltenis, zichtbaar geworden in Christus. Daarom, maak dat wij daar zicht op houden, dwars door de barricaden van ellende, verdriet en pijn heen. Laat ons bidden voor die talloze vluchtelingen, slachtoffers van geweld en oorlog, die kansloze en misbruikte medemens van ver en dichtbij. Laat ons bidden voor de bekende en onbekende plekken in de wereld, waar de dreiging van honger, uitbuiting, machtsmisbruik, terreur, miljoenen mensen in de greep houdt. Laat ons bidden voor deze aarde. Ze staat zo dicht aan de afgrond door uitputting en onzorgvuldig beheer, door onverschilligheid jegens haar natuurlijke schoonheid. Laat ons bidden voor de mens naast en bij en om ons. Wat weten we van elkaar, behalve misschien aan de oppervlakte? Hoe diep ligt in ieders pijn en verdriet? Hoe broos is het bestaan van de ander? Wat weten we ervan? Ontferm u over de zieken hier in de gemeente en in de families. Wees met hen die wachten op uitslagen, in spanning verkeren wat de komende tijd zal brengen. En met hen die intense zorg dragen voor een ander. Hoor ons bidden in de stilte, als wij ieder voor zich woorden uit het hart aan u voorleggen. Eeuwige God, al wat wij vergeten te vragen en zeggen willen, vatten wij samen met de woorden die al eeuwen rusteloos maar gelovig met de kerken meegaan. Onze Vader, in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid
Er is gelegenheid uw gave te geven bij de collectes. Het zal goede aarde zijn. Laten wij dan ook maar toch in de wolken zijn. Voor het wonder van Pasen. Het wil ons een milde glimlach geven van vrede. En het wil onze zintuigen openen voor de hemelse tekenen. Want Gods zegen valt op ons neer als een nieuwe dageraad. De levende richt zich op. Gaat u en jou voor op de weg. De eeuwige is jouw
en u genadig. En hij zegent u. In de naam van de Vader die de bron is van alle leven. In de naam van de Zoon die is opgestaan. In de naam van de Geest die als een moeder beschermt en voedt. Ja, zo zegene u de Almachtige.